Nu dat grote broer CX-5 een stevige greep heeft op het segment van de SUV's, stort Mazda zich op een categorie die momenteel helemaal hot is. Die van de compacte crossovers. En voor een eerste poging is het resultaat meesterlijk. Deze nieuwe CX-3 verdient echt zijn plaatsje in de spotlight. Voor een kleine SUV is hij bijzonder elegant, maar ook sportief en stoer. Ik vind hem eigenlijk ook wel sexy. Het Kodo-design op zijn best. Om zich te onderscheiden in het meest veelbelovende segment van de markt, neemt de CX-3 de recepten over die eerder al met succes werden toegepast op de recente Mazda 2. Een lange motorkap en een terugwijkende cockpit. Een golvende gordellijn en een spits toelopende daklijn. Nog nooit zag een SUV er zo slank en strak uit. Een look die breekt met alle stijlkanons van het segment en bovendien wordt gekenmerkt door een vastberaden ogende frontpartij. Ook in het interieur maakt hij het verschil met zijn concurrenten. Hij is bijzonder verfijnd afgewerkt met oog voor detail. Kijk maar naar de sierstiksels of de kleuraccenten. En zeker in de versie met wit leder interieur straalt hij pure klasse en raffinement uit. Dat raffinement komt ook tijdens het rijden naar boven. De CX-3 combineert comfort, nauwkeurigheid en wendbaarheid tot een erg plezierige rijervaring. Verfijning voert ook het hoge woord bij de opstelling van de instrumenten en bedieningen, die garant staan voor een intuïtief gebruiksgemak. Ook onderhuids hebben de ingenieurs zich de nodige vrijheid gegund. Tegen de stroom van almaar groter en zwaarder in, is het chassis van deze schoonheid het lichtste van zijn categorie. En dat komt het motorrendement natuurlijk ten goede. Dat geldt niet alleen voor de 2 liter benzine die 120 pk levert met voorwielaandrijving of 150 pk met vierwielaandrijving. Maar nog meer voor de verbazingwekkende 1.5 Skyactiv D. In zijn 2-wiel aangedreven versie stoot deze diesel met 105 pk slechts 105 gram CO2 per kilometer uit. En niet eens zoveel meer met vierwielaandrijving. Voor welke versie je ook kiest, bij Mazda staat het rijplezier altijd op een hoog pijl. Een fantastische wegligging, prima stuurgevoel, vlotte prestaties en toch nog comfortabel. En dat is een combinatie waar ik heel erg van hou.